Een spookachtig evenement dat hij de schrik op de leer jaaid wordt. Dat is de eerste editie van Town of Terror. Het is een Halloweenfeest dat eer begon met een spoekentocht met een vriendengroep. Maar vanwege het geweld in Israël en Palestina voelen gewoon mensen de namen net meer in. Dus ziet er maar één ding op. We hadden onze namen verloren omdat we een aantal berichten kregen en zijn kregen dat het vanuit Israël en de Palestijn dat het net helemaal bij elkaar past. Omdat er ook voornamelijk terreur nou natuurlijk daar in Israël is. En dat willen wij natuurlijk net dat dat gevoelig leidt en dat mensen dat zien biastoon stoot. Na oorlis met de burgemeester is er daarom een nieuwe naam. Toen zei hij, meidje er ooit maar Town of Halloween van en wij hadden dat eigenlijk hier op in oernam. Maar dat betekent dat de oude namen zo vol mogelijk aanpast worden moest. We hebben billboards zien we ophangen met Town of Terror. We hebben posters zien worden al rondgebracht. Nou, de posters blijven gewoon hetzelfde. De billboards hebben we aangeplakt, maar we proberen het zo vol mogelijk aan te passen. Het is voor ons wel jammer omdat alles al klaar weer, alles weer al voorbereid, al maandenlang. Dus het is wel heel schande, maar goed. We snappen het wel, we begrijpen het en we willen ons daar graag op aanpassen.